En daar welkom mensen van Dutch Gaming en welkom weer bij een gloednieuwe video hier op dit YouTube kanaal van de Aston Martin Career Mode serie op F1 23. Waarbij we natuurlijk de Grand Prix van Australië in het vizier hebben, gingen de eerste twee races op zich prima. We hebben scoren in alle tweede races punten voor het team van Aston Martin, waarvan... Nou ja, ik wel denk dat de eerste race het beste was, maar we door een glitch niet de punten hadden die we verdienden. Nou, zoals we net al in beeld zagen toen ik helemaal de boel aan het vollullen was, hebben we natuurlijk heel veel upgrades mee naar Australië. Nou, eens kijken of die er goed voor staan in de vrije training. Want daar kunnen we natuurlijk zien of de onderdelen ook hun functie, nou ja, waarmaken dat ze ons verbeteren in de zin van, zeg maar... Nou, dan gaan we kijken. De eerste paar rondjes in deze vrije training in het prachtige Australië. Waarbij alleen de voorspelling is dat in de race het gaat regenen. En daar worden we natuurlijk niet al te blij van. Want ik ben gewoon simpelweg geen regenrijder op dit spel. Het lukt mij niet om dat voor elkaar te krijgen. En daarom gaan wij de sessie in het droog rijden op de hoop dat die voorspelling niet klopt. Nou, we rijden op plek 2, want de tweede vrije training was daarom ook regen trouwens. Maar die heb ik expres niet gecreëerd op de hoop dat het gewoon droog werd. Want ik weet gewoon dat het in de regen voor mij een kansloos verhaal zou gaan worden. Nou, in ieder geval, de vrije training staan we er ook niet heel erg lekker bij. Op de harde band rijden we best ver achter de Mercedes die daarentegen op soft rijdt. Maar ook gewoon best wel veel fuel mee heeft. Dus het wel een realistische tijd is die van Lewis Hamilton. Nou, dan komen we verder in de vrije training. Maken we een enorme fout, kon ik het niet meer corrigeren. En spinnen we er dus helaas af. Dat is enorm jammer, want we zaten er best wel goed bij in deze sessie, naar mijn mening. En dit is gewoon enorm jammer. In de eerste vrije training komen we dan ook iets verder dan P19. En dan begint het seizoen, dan begin je deze sessie al niet lekker. En dan begin je het raceweekend niet lekker. En dan sta je er gewoon totaal niet goed voor de kwalificatie. Over de kwalificatie gesproken, welkom op het prachtige Melbourne circuit in Australië, waar we al 80.000 keer hebben gezegd. Nou, ik vind dat de Aston Martin hier totaal niet ligt. In Australië gaan we denk ik echt een ramp van een weekend meemaken. Want Australië vind ik oprecht de kutste baan samen met Monaco op de kalender. Het is ongelooflijk. Nou, beginnen we in ieder geval aan Q1. Wil ik Q1 ook op één run gaan doen? Nou, dat moet wel haalbaar zijn. Dit is de enigste run ook van Q1. Is die dan ook goed genoeg? Nou, ik ga er vanuit van wel. We zitten 2/10 of 3/10 achter Alonso, dacht ik. Ik kijk op een klein scherm, dus dat kan ik niet helemaal zien. Nou, we dalen wel wat vanuit de posities, maar uiteindelijk halen we gewoon P11. En is dat goed genoeg om Q2 te halen? Nou, is op de hoop van zegen dat we Q3 halen, dat is gewoon een must met deze auto. Deze auto is gewoon zoveel beter dan de rest van het middenveld. Alleen op Australië had ik dat gevoel totaal niet met de auto. De auto deed niet wat ik wilde, het stuurde veel te laat in. De setup deed het niet goed, hier ook weer een flink momentje opkomend rechterstuk. Veel te vroeg op je gas gegaan. Nou, dan kom je uit op deze run. Plek 9, nou dan doen we nog een run, maar ook hier komen we weer veel te wijd uit. Het wil allemaal niet, het lukt allemaal niet. En uiteindelijk komen we Q2, dat wil niet. We gaan Q3 gewoon simpelweg niet halen. Een wanprestatie voor ons. Echt gewoon heel slecht. Echt slecht. Nou ja, de slechtste kwalificatie van het seizoen kan wel op een van de slechtste banen. Nou, we gaan op naar de race, dames en heren. Je kunt de Australische fans horen brullen terwijl ze hier op Albert Park langs het circuit lopen. Welkom in Melbourne. Het gebrul van de menigte kan maar één ding betekenen. Het is racedag. Voor de race van vandaag zitten we op een steenworp afstand van Port Phillip Bay op het 5,3 kilometer lange Albert Park circuit. De race ondergrond is hier nogal hobbelig en onder deze natte omstandigheden zouden de 14 bochten nog wel eens heel lastig kunnen blijken. Dus de kans is aanwezig dat we tijdens deze Grand Prix een safety car te zien krijgen. Laten we de grid van de spannende race van vandaag doornemen. Een geweldige kwalificatie van Charles Leclerc gisteren, waardoor hij op pole staat. Net voor Max Verstappen, die op P2 start. En op de rest van de grid hebben we... Perez, Sainz, Hamilton, Russell,
Fernando Alonso, Norris, Gasly, Bottas, een Aston Martin, Ocon, Albon, Tsunoda, Hulkenberg, Magnussen, Zhou, Oscar Piastri, De Vries en Logan Sargeant. En nu is het tijd om naar de baan te gaan. Het is geen rijden met de ogen dicht voor onze coureurs vandaag. Hoewel, als je naar de lucht kijkt, is dat misschien wel het beste. Bas van Damme, fijn dat je vandaag bij ons bent. Wat vind jij? Dat was op het nippertje, hè? Als coureur moet je je over drie dingen zorgen maken als je bij dit weer racet. Staand water, de bandentemperatuur en zichtbaarheid. De afstand rondom de auto's is heel lastig in te schatten door al dat water dat opspat door die Pirelli-banden. Nou, dan gaan we dus beginnen aan de Grand Prix. En ja hoor, het regent. Dus ik ben nieuwsgierig hoe we dat gaan oplossen, want mijn regenskills zijn er nog niet. Die moet ik nog een beetje ontwikkelen in deze game. En ik had ook niet zo vroeg in het seizoen een regenrace verwacht. Maar ja, we gaan het zien. De lichten zijn uit voor de Grand Prix van Australië. We hebben op zich een redelijke start, als je het aan mij vraagt. We hebben de Alfa Romeo van Valtteri Bottas direct te pakken. Remmen we ook naast Gasly en Lando Norris. Maar langs Norris komen we nog niet echt. Wel langs de Alpine van Pierre Gasly. En zo rijden we alweer op P9. Nemen we daar genoegen mee? Nee hoor. We remmen hem ook gewoon naast de McLaren van Lando Norris. En op de hoop dat dat allemaal maar goed komt. En dat komt uiteindelijk. We raken elkaar nog. Maar het komt uiteindelijk goed. Wel weer een momentje. Ik hoop niet dat we dat heel vaak gaan meemaken in de race. Wat we wel nu meemaken is dat Alonso al mijlen ver weg is. En Lando Norris er hiervoor kiest om ernaast te gaan. Maar uiteindelijk zich volledig gegaloppeerd op de curb. En daardoor zijn wij Lando Norris weer voorbij. En zo komen we de eerste ronde goed door. Dus zien we wel gewoon dat de pace er weer niet is. Alonso is mijlenver weg. Gasly heeft Norris ingehaald door zijn fout. Nou, Gasly houdt ons ook makkelijk bij. Het zit er gewoon niet in. En dat is gewoon enorm jammer. Want deze Aston Martin auto heeft gewoon best wel goede updates meegekregen. Alleen is dit gewoon niet het raceweekend om echt te beoordelen of ze hebben gewerkt. Dan merken we nu ook dat Guanyu Zhou uit de race is. En in ronde 4 moeten we gewoon... Dit is de derde ronde, we gaan nu ronde 4 in. Moeten we gewoon proberen aan schade... herstel te doen, want er zit gewoon niks in. Hier ook, en maken we een foutje, waardoor Pierre Gasly ons voorbij gaat. En Norris het ook probeerde. En wij een safety car hierbij veroorzaken, niet expres. Want ik had geen idee dat Norris al zo getig was dat hij ons ook voorbij kwam. Ja, ik moest hem ook opvangen. Ja, meer kan ik er ook niet aan doen. Nou, hier hebben we even een partijtje spray. Maar de safety car is in ieder geval weer naar binnen gegaan. En dan moeten we proberen hier een goede exit te hebben. Maar ook die is niet aanwezig. Het is gewoon een drama. We zien Pierre Gasly helemaal voor ons wegrijden. En ik heb ook geen idee wat de key is in de regen in deze game. Ik ben nog steeds een beetje zoekende. Het is gewoon heel erg malen, ook op de intermedium. Ik voel mij veel beter op de full wets dan op de intermediums. Moet ik er ook bij zeggen dat op de full wets mijn race pace ook niet al te goed is. Jullie hebben natuurlijk die video van F1 World gezien. Nou, daar kan je gewoon niks over oordelen, want dat was gewoon weer een slechte AI. Was wel een van mijn eerste regenraces in de game. En het gaat weer helemaal fout. En dit keer raak ik ook nog Bottas. Weer een safety car. En bam, 5 seconden tijdstraf. Zwaar terecht. Ik raak Bottas. Kan er vrij weinig aan doen. Maar het is wel terecht. Want hierbij heb ik ook Bottas zijn race weggegooid. Nou, hebben we weer een safety car. Is hij weer in this lap? Alhoewel, nog niet in this lap. Want wij kiezen ervoor om naar binnen te gaan. Voor natuurlijk die 5 seconden. Nieuwe intermediums eronder. Want het is gewoon een drama race. Echt ongelooflijk. Op dit soort momenten raakte ik gewoon volledig mijn concentratie kwijt. Was enorm gefrustreerd. Ook gewoon omdat ik Australië graag punten wou halen. Oké, misschien niet voor Alonso, maar P7 was zeker haalbaar. En dan is dit gewoon enorm jammer. En ja, op dit soort momenten als je gefrustreerd raakt, dan moet je eigenlijk gewoon even op pauze drukken. Even een momentje voor jezelf nemen en dan weer verder gaan. Nou, moet je dit niet doen zoals mij, want dan ga je echt rare keuzes maken. Dan ga je echt hele rare keuzes maken, want we gaan hier gewoon weer naar binnen. En over rare keuzes, ik ben niet dronken, nee, absoluut niet. Maar wij gaan naar binnen voor een setje softs. Ik
wist het niet meer. Ik wist het oprecht niet meer. Ik hoorde mijn team zeggen van we zijn niet ver weg meer van Slicks. Nou, ik denk van nou laat ik de eerste zijn die naar Softs gaat. En laat ik het eens proberen. Maar toen ik hier al uitreed wist ik al genoeg van... Kansloos verhaal. Echt kansloos. Echt ongelooflijk. Hoe maak ik zo'n keuze? Hoe kan je zo'n keuze maken, zou je nou denken? Ja, als je gewoon geen regenrijder bent, dan moet je gewoon alles of niets gaan spelen. En uiteindelijk kan ik je vertellen dat het gewoon niets gaat worden. Want we zijn hier gewoon al heel erg aan het malen. We moeten al gewoon veel te vroeg remmen. De safety car is al in this lap. Zijn trouwens, sterker nog, de AI begint nu al met rijden. En het is gewoon een en al drama. Hier ook, kijk, weer een moment. Het is gewoon zo jammer. Ook gewoon op een baan. Oké, okay, deze baan ligt mij niet, maar punten waren haalbaar. En dit is gewoon zo zonder dat de game weer zegt van nou, we gaan lekker regen doen op Australië. Ik weet dat het is realistisch, maar ik wil het niet. Nou, merken we hier ook caution en rode vlag. Ja hoor, de tweede van het seizoen is binnen in de derde Grand Prix. We zien hier Carlos Sainz eraf liggen en Logan Sargeant, die zijn hele band kwijt. Nou, de rode vlag. Dat geeft ons de tijd om naar intermediums te gaan. Dus dan is onze hele race weer aan. Is er weer mogelijkheden? Dan zijn er weer perspectieven. Maar ja, dan is het wel de vraag of ik mijn focus weet te houden. Want ik had natuurlijk geen focus in deze race. Maar ja, nog 5 rondjes. En dan zijn punten bijna eigenlijk niet haalbaar als je realistisch kijkt. Want in de regen is car performance niet meer de key. Maar gaat het gewoon echt om driver skills. En die zijn er gewoon niet. Want driver skills heb ik niet. Want die heb ik nooit gehad. Dus dat is wel een enorm probleem. Nou, laten we het dan maar hebben van onze noob skills. Dus hier zien we Nick de Vries. Nou, die is net zo noob als ons. Dus daar moeten we toch wel een beetje gevecht mee aan kunnen gaan. Om deze video nog een beetje interessant te maken. Nou, zitten we naast Nick de Vries. Kunnen we Nick de Vries dan ook pakken, is de grote vraag. Hier zitten we nog steeds naast de Vries. En hier zijn we de Vries dan ook definitief voorbij. Zo, hebben we Nick de Vries te pakken, kunnen we op naar de Ferrari van Carlos Sainz, zou je denken. Want hier proberen we iets te vroeg op ons gas te gaan. En dan ben je klaar. Is het over en uit? Is het deze hele race voor niks geweest? Heb ik mijn tijd verspeeld? Maar ja, hebben we deze Grand Prix wel eindelijk gehad in die klote regen. Nou, we gaan op naar het podium, dames en heren. Ik ben er echt klaar mee, hoor. Ik was echt zo boos. Bas, vertel, hoe denk jij dat zij de winst hebben gepakt? Het is een echte heldendaad van een coureur om te racen bij zulk weer. En het was heel speciaal om ze hun weg naar voren te zien maken. Het is ze gelukt grip te houden, de goede lijnen te volgen. En ze hadden het vertrouwen om ook nog eens vol gas te gaan. Daar hebben ze vandaag de eerste plaats mee gehaald. Daar komen de winnaars van vandaag aan. Het team van Red Bull Racing doet het de laatste tijd geweldig. Het is goed om te zien dat ze er veel tijd en moeite in steken. En ze mogen trots zijn op de overwinning die ze hier hebben behaald. De prachtige prestatie van Max Verstappen staat hij nu bovenaan in het kampioenschap bij de rijders. Eens kijken wat voor effect dit resultaat heeft op de stand bij de coureurs. En Bas van Damme, wie zou jij als coureur van de dag kiezen? Max Verstappen. Nou dames en heren, ik wil jullie alsnog wel bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet dan van zeker niet op de duimpje omhoog te klikken. En natuurlijk alvast te abonneren voor meer natuurlijk. En dan zie ik je graag later bij de volgende video. Later mensen.